is donderdag 24 maart. Dit is het Boppenslag Café. En dat is dit Joen vol slijn in het ram van Sven Kramer. De man die het hele seizoen onder de seatlinen steen heeft, is Joen uw gast. Verder aan tafel retreatgoeroe Jillet Anema. En het publiek, dat wint de Sven Kramers van de takkomst, de Frieske selectie van Tialf. Maar eerst, en we zijn blij dat hij er is, Sven Kramer, hier achter de bar. Sven, ja, de meest logische vraag dan altijd, hoe is het, Marty? Ja, het gaat beter. Ja. Het gaat beter. Ja, ja. Dat klinkt nog net heel uitjogend. Nou ja, ik ben er blij maar hoe ik er nou op dit moment voor sta. En ik ben positief gesteld. Ja. Was heel iets optimistischer? Ja, nou, het gaat wel beter. Ja, het gaat met ups en downs, maar hoe de breedte gaat het beter. Ja. En Stampine van die blessure? Nou, ik heb wel les, maar ik ken het er gewoon goed met dan. Ja, wat is Jordien? Ik heb van de morgen fietst en van mij je krachttraining. Toch weer gewoon trainen? Ja. Voluit? Nou ja, voluit, ja. Net al te gek, maar het gaat wel goed. Ja, de oren die genieten al je nou van hun vakantie. Ja. Zit dat er voor jou in? Nee. Helemaal, gaat gewoon terug? Ja. Oké. Ja. En dan weer een hele lange mediastilte? Ja. Waarom wie dat? Dat wie ongetwijfeld bewust? Nou ja, bewust. Ja. Ik heb eigenlijk net heel veel te vertellen. Ja, ik ben nog steeds aan het revalideren en het gaat beter. En ja, meestal wordt toch vaak jaren van dan moet ik gaan speculeren hoe concurrentie. En dat heb ik helemaal gezien. Die zei toch hun ding en ik doe mijn ding. En in oktober ben we bij elkaar. Ja, toch heb ik een heel soort vragen voor die Jaasen. Ja. Dus we gaan Jaasen gauw aan tafel. Ik wil nog even zien naar de sportieve hichtepunten van de oude week. Ja. We hadden er even op wachtje matten, maar eindelijk hebben we weer een Fries bij Oranje. Jelle ten Rauwelaar is oproepend toch de boenscoach en is er niet een doelman van de ene beste ploeg van de Vroot. Maar Jelle is een echte Fries en dus zei Jelle... Ja, dus ik vind het prima. 3 dagen later meldt u Jelle hem bij Huis ter Duin. Tegelijk mij Snijder, Van Persie en Dirk Kuyt. En wat vindt Jelle? Ja, dat vind ik op zich prima. Bij Heerenveen is het crisis. Na het Savoolste verlies, Nowertje in Heracles Almelo, kan de ploeg de play-offs uit de holle zetten. Ja, in principe wel, ja. Want Ron Jans slag het er maar net in om van Heerenveen een voetballende machine te maken. Zoals Cambuur dat op het heden wol is. De equipe van Fonsi en Henkie wint met 4 treien van de Go Ahead Eagles en is volop in de race voor de play-offs. Reden genoeg om het contract van Fonsi maar een jaar te verlengen. Het is een jongensdroom. En waar ik nog een primeur te pakken. We weten al volle langer dat Ron Jans de Duitse taal prima beheerst. Maar we weten nou ook wat er nog meer in zijn vakkenpakket ziet. Ik heb ook wiskunde en statistiek gehad. En dat is heel mooi. Een soort Fries succes trouwens, oer de grenzen. Jer naar het Italiaanse commentaar bij de gouden oefening van Epke. Epke Sonderland. Hoi. Impressionante. En naar het Franse commentaar bij de oefening van Liewe Westra. De Liu Wistra, le néerlandais de l'équipe Vacances Soleil, s'est imposé seul. Friesland telt weer mooi in de vrood. En dat is... Ja, ongelooflijk belangrijk. Dan naar de baanhutfietsers Jenning Huizinga en Wim Stroetinga. Zij doggen mooi aan het WK in eigen loon. En op het eerste onderdeel, de ploegachtervolging, eindigt Nederland als 6e. Stroetinga is zwier teleurgesteld. Maar wat vindt Ujelle van deze prestatie? Ja, dat vind ik op zich prima. Heren, aan tafel nog een keer. Sven, ja, de lange winter zit erop. Het is nou mooi tijd, maar hoe is die lange winter toch terug aan? Nou, het zal ik sneller gewoon dan ooit. Ja? Ja, normaal leeft echt van weekend tot weekend. En blijft meer in bed dan dat ze bezig gewoon puur om zo vol mogelijk herstel te krijgen. En nou heb ik wat meer vrije tijd. Ja, wat is al je dien? Nou, ik heb in eerste instantie natuurlijk gewoon heel bot rust om. 2 maanden en vervolgens ben ik wel rustig begonnen. Ja, maar rest nemen. Ik bedoel, je bent een jongen, de bruist van de energie. Ja. Wat doe je dan? Boek lezen, films hieren, Nee, nou ja. praten met de vriendinnen. Ja, ik doe wat in de kroeg zitten. In de kroeg zitten. Er zit al een Jägermeister. Ja, Dus, ja. Nee, maar goed, ja. Hey, maar wat was het? Nou ja, ik vind we gewoon een bak koffie bij Jilletsen dan drinken. En jij hebt nog een huis in Amsterdam, dus daar ben ik wel volle west. En dat is natuurlijk wel volle vertier en ouderleiding daar. En, Is het ook een klussenwest in nee, Amsterdam? nee. 2 linkerhanden, hè. Dus, Ja, maar is net handig? Die films trouwens. Ik moet zeggen, welke films heeft hier? Nee, ik zocht nooit films. Nee? Nee. Nee, dat verhaal hier tekenen. Dat kun je net oorloeren lang stilzitten. Nee, hou op. Ik vind dit al lang. Ja? Ja. En dit is maar jaloeren. Ja, 24 minuten toch? Ja, oh, daar is het helemaal bij, hoor. Maar van, ja, je kennen elkaar natuurlijk al volle langer. Je heeft ook Sven gemist, dit oude seizoen? Nou ja, hij ziet regelmatig bij mij op een bank zitten. Maar qua drieden? ja, Sven, dat is een persoonlijkheid, die hebt er gewoon bij. En
Ja, dit hier dan eerder net. Ik denk dat ze een heel goed besluit genomen hebben op een gegeven moment om er helemaal uit te halen. Een team om heen te zien. Alleen gericht is op een kwaal. Dat die uit de sport was, net bij het team. En daar rustig om werkje kon. Nou, als de joystick, hij houdt die 24 minuten nog wel vol. Ja, maar slacht de twijfel wel eens thuis, Sven? Nou, in het begin heb ik wel toch van hoe komt het allemaal? Maar ja, ik zeg nou, omdat het zo langzaam gaat, zeg maar het herstel, dan in het begin is ja, hoe moet het allemaal? Maar ja, op een gegeven moment zoals things wel, nou, dan is een maand, want ik verrek, vorige maand kook ik dit net, giet nou wel. En ja, in die tijdsbepaling giet het eigenlijk. Maar hij zal eens in de put zitten? Echt jip? Echt jip in de put heb ik nooit zitten. Ik heb er wel stevig van behaald, maar goed, ja, in de put zitten heb ik eigenlijk nooit, want ik ben altijd wel... Hij is een Fries, maar hij had wel eens even, hij had het wel dreig gewoon. Oh ja. Hij had het wel dreig gewoon. En weet dat het dan een brieken dan? Nou, dat vertelt hij net. Dat is een Fries die houdt erachter natuurlijk. Dat de laatste, dat er net iedere keer, maar als het een seizoen net iedere keer is, dat heeft hem gewoon erg mooi. Het zou er hier dan net, maar daarom zit ik er bij nog. Ja, precies. Ja, maar dit is een journalistiek programma, dus dat is goed als dat erbij zit dan. Maar van waar dat het dan het blikken? Dat het echt moeilijk weer. Nou, als Sjost zeg maar, dan zit er rustig, heeft zijn handen nog helemaal net bewogen. En die had bij mij had er wel op de bank zitten en dan zie je er net telstil. Hij voelde gewoon die hele energie, die balde hem op en hij voelde rieden. En soms moedeloos en al dingen meer. En als het Sjost, dan hij komt er nog mooi uit. Hij komt eruit. Heb ik gelijk? Ja, natuurlijk. Maar natuurlijk zit je ermee. Weet je, het is je beroep en het is je passie en je doet er alles voor. En je lid er alles voor, wat vaak nog wat moeilijker is. En ja, dan is het een schande dat ze er natuurlijk net bij was. Ja, maar dan koest die energie net kwijt. Nee, ik doe het maar. Ik moet nog steeds hier net heel veel energie meer. Maar ja, op een gegeven moment dan gaat het wel beter. En dan komt je in een opgaande lijn en dan krijg je weer meer nog dan. En dan gaat het beter. Ja, maar die frustratie met de meesten die om jou heen, maar die het dan ontjillen? Nou ja, tuurlijk. De meesten die dichtstbij die staan, die ontjillen. Ja, op zich valt het voor mij. Maar ja, het is natuurlijk een oorpersoon dat alles crescendo gaat natuurlijk. Ja, en dan de wedstrijd, want ik denk dat dat hele moeilijke momenten weer. Hoe zit dat dan uit de Sjen? Naar de grote toernooi? Ja, ik hier eigenlijk het meest les in oktober, november. Toen ik zelf nog iets zie van, nou ja, misschien kom ik in december nog wel weer om. Maar op een gegeven moment weer gewoon echt te slecht. En toen heb ik een keer die knoop teruggehakt en dan neemt het afstand. En dan gaat het op zich wel. Maar goed, bij een week al rond een week afstand, dat is natuurlijk wel best normaal voor dorst. Dat is wel, kloot als er dan net bij is. Ja, welke rieder is daar het meest bijbleun, het meest opvallen? Bob de Vries. Bob de Vries. Bob de Jong. Bob de Jong natuurlijk. Nee, het tegenop, hè? Nee, ik vond het mooiste de fusie met van Bukko. Ja, dat vond ik de mooiste. Ja. Maar omdat ik heel goed met hem ken. Dat is een vriend vandaag. Ja. Maar goed, zeg maar kwalitatief, zeg maar hoe je erin hebt, hoe je de race, ja, dan ben je natuurlijk wel orenritten. Maar voor mij persoonlijk vond ik dat de mooiste rit. Ja, voor jij net, Jillet. Voor jij wie Bob toch wel... Want dat is echt misschien wel een echte concurrent. Is Bob de Jong een echte concurrent aan zijn van Sven? Iedereen die door de stad staat is een concurrent van Sven. Maar is hij de uitsprutsen? Nee. Man die het aanstaande onval hier precies? Nee, het is net dat door de onval hier. In principe is rieden gewoon een onval op jezelf hier. Op je eigen team, op je eigen onvermogen om het perfect uit te voeren. Er is net een perfecte rit eigenlijk. Er markeert altijd wat aan. En als je aan het eind van die carrière 12 ritten hebt, was heel tevreden. Best dus van dat wie het. Dan is het een protte. Dus de rieders die op een gegeven moment in een onval naar een oren rieden, en dat is een subdoel. Ja, maar hij plaatst die rieders altijd in de underdog. Ja? Dat kost energie. Ja. Dat kost het gewoon energie. Dat is toch zo? Dat is echt het makkelijkst. Ja, maar dat is de grote Sven Kramer, zeg maar. Dat is heel simpel zat. Maar ik kan heel lang net berieden. Nee, inderdaad. Jongens, ik wil nog even weer waarom naar de blessure. Want misschien heeft het er echt wel een beetje te vol op onkomen litten. Het zelfs een heel soort van die cells ik vregen. En laten we dan even weer waarom gaan naar een bepaalde wedstrijd. Dat wie de World Cup in 2009 in Tialf, Action Bukko. Hebben we de beelden van. Dit is toch de superkampioen. Als je dit kunt, hoe sterk ben je dan in je hoofd? Ik heb dit nog nooit meegemaakt. Ziek of net ziek, de rest woon. Dus als er niet de baas is, dan was het win ik. Ja, nee, tuurlijk. Oorstekend aan de start. En, ik start altijd er een kans is. En die is denk ik altijd wel. En, ik wil net het initiatief nemen. Ik heb wachten tot de laatste 3 ronden en het slag.
Ja, de Kliksnerzaal en dat kuchje zei dan nog even genoeg. Maar van zulke wedstrijden, ja, hier dit matten? Nou ja, dat is achterhouden is natuurlijk altijd makkelijk praten. Maar ja goed, achterhouden je het misschien net met, maar op dat moment dan kiest hij voor. En of het dan bijvoorbeeld goed net is, ja, dan kan je het discussiëren. Het is net zo dat hij fysiek nou, dat zijn longen of zijn hart, dat hij het vermogen niet heeft. Dus als die kwaal, en hij weer dus hier hemzelf er kapot rieden, dan weer fysiek onvermogen, net zijn voertwest. Het feit, hij had nou gewoon een blessure. Dus ja, maar het is wel altijd zo dat als Sven onder start komt, dat wist hij zelf als junior, dan wordt hij gewoon winnen. Ik bedoel, ja, maar ja, wie dat net doet, die is natuurlijk, die ken ik zo goed net mee dan. Nee, maar bijvoorbeeld het WK Allround, na oudering van de Olympische Spelen, is het maximale. Okay. Ja, nee, en dan komt het WK Allround er nog eens een keer achter. Ja, maar het is net een wedstrijd voor mij, het is gewoon de training. Hij is een trainingsdier. Wat er al hier achter gebeurt, dat is jouw mensen net. Dus zoals die wedstrijd, zeg maar zeggen, maar dat heeft er in de training al lang dienen. En de hoeveelheid training op een gegeven moment, daar is zo'n blessure het volle meer moeten staan. En net maar in een wedstrijd rijden. Want dat is iets, als het namelijk te 4 is, dan is die wedstrijd min. En die wedstrijd wint het min. Hij rijdt een goede wedstrijd. Maar hier de trainer op dat moment misschien net ingrippen maken. Kemkes. Nou, bijvoorbeeld bij deze wedstrijd. Ja, maar goed, dus op zulke wedstrijden die centraal kapot. Ja, maar daar ben ik al wel van herstel. Ik vind het veel prima. Ik heb gewoon puur een lokale bestuur en moest bij elkaar wijhelden. Het is net zo dat ik toch die PR-wedstrijd, dat ik nou les van die poort heb. Dat is totaal, dat jet net bij elkaar. Nee, en met ik door al je verhalen, al je speculaties van een burn-out, dit soort van wedstrijden, les van de reg, hernia, dat zit ik in de familie. Maar dat heeft er al je niet mee uit te staan. Nou, uiteindelijk heeft het niks met blessure op dit moment uit te staan. Nee. Wat denk je zo? Hoe is het net? Het zit net om denken natuurlijk. Hè? En nou, er zijn 2 dingen. Als ik het weet, dan kan ik het nooit vertellen. Omdat je dan, ik ben dagelijks fysiotherapeut, dus ik ken daar verder niks voor mee. Ik wil er niks voor zeggen. Dus Sven is degene die aanspreekpunt is voor zijn blessure. Maar het is wel zo dat dit soort blessures, dat treedt voornamelijk op als je een signaal negeren. Het zenuwstelsel, dat werkt op een bepaalde manier. Dat bijvoorbeeld als de stal in rinst, roept het naar mest. Best een kwartier, dan roept het net meer. Datzelfde gebeurt met pine. De veelste pine en dan eerst hem gewoon compleet, dan veel te signaal krijgen, denk zo Sven, 8 jongen? Ja, natuurlijk. Elke sport heeft ook een les van. En op het moment dat je natuurlijk heeft veel, maar als je 1 keer bezig bent, dan is de adrenalinespiegel zo hoog, dan veel helemaal niks meer. Ja, dan kan je wel dingen forceren. Maar goed. Ja, wat zou je het wel in het Olympische seizoen, hè? Als iemand in mij zei van, vries het om een wurgwest, dan zeg ik ja. Je hebt het doorzien. Ja. Ja, en achterhouden is natuurlijk allemaal makkelijk praten. Ja, want het contrast is zo groot, hè? Want een jaar ervoor, we kregen dus de die World Cup op Tiaf en het jaar ervoor op het EK in Colomna. Ja, dan liep het eigenlijk al jaar vanzelfs te gaan. Ik werd met 10 kilometer Chimbukko. Kramer moet mee versnellen. Doet het ook. Kijk, een hoger tempo nu bij Kramer. Kijk, hij gaat wegrijden. Kijk, 29-4 om 29-9. Het is een haantjesgevecht. En kijk, deze kruising hier. Daar wil Kramer de knock-out geven. 27-9. Hij heeft gespeeld met Bukku en met ons. Kat en muis. Volgend jaar op zoek naar een nieuw doel. Hier, en Barenkoor ook nog met die krankzinnige slotrondes. 13-0-3-30. Ja, Sven, ja, het lieke doe haast vanzelf te gaan, hè? Viel er dat doe extra? Ja, nou goed, maar zoals het naast die oorbeeldlijst, toen was ik gewoon echt hartstikke ziek. Ja, en je was gewoon topfit. Ja, natuurlijk is dat makkelijk. Ja, iedereen gaat ik beter als je werk dat hij net ziek is. Ja, dus een beetje flauw van nu zou. Nou ja. Maar je hebt nou bijvoorbeeld de laatste rit die er eigenlijk top rieden, dat wie dat 10 kilometer. Ja, daar heeft dan dat incident wat er gebeurt, maar dat weer wel een hele beste rit en het weer heel ontspannen en de rieden voor best. Dus maar dit liep gewoon zo makkelijk te gaan. Ik bedoel, die ging ik heel makkelijk. En die ging echt heel makkelijk. He, dus dat is wat zijn laatste. Vancouver 10 kilometer, die rit die ging hartstikke mooi. En, dus dat weer die, dat kind. Het is net zo dat je het even een keer kist en my wat net functioneert. Op het moment dat je dus dan heel goed riest, dan wist ik goed. En wanneer verhoorde dat dan? Wanneer kwam die kentering dan? Nou ja, ik heb eigenlijk nog in het begin gewoon een prima sim gedraaid. En ik heb wat lang vrijgenomen en ik ben gewoon begonnen in maaien. Ik kon eigenlijk prima, alleen simmerie zie ik nog helemaal niks in les. Op een gegeven moment, ja, in augustus, oktober in Calgary kreeg ik meer les. En toen in Erfurt werd het eigenlijk alleen maar erg. Vooral mijn rieden werd erger, ja. Dat is nou krijg wat ik moest doen. Ja. En dan hoort het op. Ja, en de oorzaak daarvan is net echt... Ja, ik heb de vinger net echt gebleven. Ik heb net een trauma, ik heb geen beuk op hoorn of zo. En het is moeilijk aan te gaan.
Ja, iets oors. Het sportgala. Laten we het daar eens over gaan. Want er is amper wedstrijd, er is helemaal geen wedstrijd rijden. Toch koest een prijs winnen. Het sportgala van 2010. Maar hij, Sven, is deze keer net Friese sportman van het jaar 2010 worden. Want Epke Zonderland wie de gelukkige. Maar wat maakt Sven eens dan nog meer dan om sportman van het jaar te worden? Met oren worden, dit zaakje stonkt. Verslagjouwer Roel de Vries, zie ik het uit. Dames en heren, de sportman van het jaar 2010 is Epke Zonderland. Verantwoordelijk voor die sportverkiezing van het jaar is de directrice van Sport Friesland. En dat is Sakje Mulder. Dus daarom zijn we informeren naar die uitslag. Goedemiddag. Dat is fijn. Je had zender kalom, dus je verwacht hem nu al. Een beetje wel, Sakje Mulder, Sport Friesland. Hi. We willen die uitslag wel even zien, want ik wilde niet van. Sven mag toch sportman van het jaar worden. Dus, ken dat? Natuurlijk ken dat. Nou, het werkt het zo dat eerst komt de vakjury bij je. Sportman van Friesland van 2010, waar is dat? Dat is Sven Kramer. Dus jou jaren dat Sven Kramer net de sportman van het jaar 2010 was. Wat dacht je toen? Hier een groot vraagteken op de voorholen. Dat is plakken nog. Dat is manier die dat verzint. Absoluut. Nou, zoals je zien kennen bij de sportman had de jury zijn. Ja. Sven 6 punten, Bob de Vries 1 punt en Epke Zonderland 3 punten. Maar we vinden het publiek ook belangrijk. Ja. En dus moet het publiek ook stemmen. Die mag stemmen op de nomineren. Ja, en toen werd het oors. Ja, dat is echt dubbel, hè? Het is meer dan dubbelen. Ja. Conclusie kan het oorwijzen. Sven is net zo populair als Epke. Ik weet net of het altijd om populariteit gaat. Nou, dat weet ik wel zeker. Door het publiek keers van Epke dacht ik van nou, die is populair bij het Friese publiek. En Sven, dus duidelijk volle minder. Ik denk dat het een sporter die op dat moment bezig is en Sven is blesseerd, die presteert net op dat moment, die gaan de meesten wat meer op de achtergrond. En Epke die zussen wel regelmatig op tv, lezen ze van alles over. Daar heb ik beide keren om verrast, maar deze keer ben ik weer verbaasd. Vooral Sven Kramer, ja, die is tegen toch wel bovenuit hier het idee. Maar ja, ik hier net verwacht dat ik daarmee de trofee in de hand zou komen te staan. Maar uiteindelijk, hè, het slaat nergens op, hè, dat Epke het sportman van het jaar wordt, toch? Nee, dat vind ik net weer. Nee? Nee, vind ik net weer. We gaan bij de factie. Wat zeggen we? Sven wint goud op Olympische Spelen. Ja. Wereldkampioen, Europees kampioen. Ja. Epke had zilver op een WK. Dat is toch duidelijk? Nou, dat is duidelijk voor de vakjury. Hè. Die had er ik wel duidelijk verkozen die Olympische medaille. Maar we hadden er ik direct bij zijn. Viert ik net, het reedrijden is een lietse sport. Terwijl turnen, om daar een zilveren medaille op de WK te halen, dat is natuurlijk ik een hulpprestatie. Ja. Het is wereldsport en een lietse sport. Zo kan je net zien, het is appels en paren. Ja, denk je die verkiezing eigenlijk serieus nemen, hoor? Ja, mijn sport had googelde. Ja. Dat is ook mooi, hè? Ja. Googelde. Ja. Nee, ik vind het belachelijk. Als je het publiek kiezen laten, dan kan dit eruit komen. Tuurlijk kan je die serieus nemen. Ja? Ja, absoluut. Ja, een sportverkiezing, een sportgala. Kunnen we het serieus nemen? Had het nut? Nee, ik denk dat ik al 2 jaar net west ben dat ik er nog zei. Ja, waarom komt het net? Dan vind je het niks? Nou, ik vind het niks. Ik vind dat als je zo'n gala organiseert, dan moet je het goed van of net. En, zij doen het net goed? Ik heb er mijn twijfels bij. Er wordt bijna ja, eigenlijk net hoe lijn met de sporters hoe de datum. Bijvoorbeeld wij zitten nog gewoon midden in het seizoen. Ik nou net, maar iedereen wist er met gewoon 3 dagen daarna nog gewoon een World Cup finale rijden. Ja, het vind ik gek dat ze net komen. En het is voor mij eigenlijk meer een statement dat ik er net ben, dan dat ik ja, echt net ken. Maar wie is het vernuiveren? Doet je dat zo het net waar is? Nou, nee. Ja, ik weet wel dat is, maar tuurlijk, als ze net best, dan is het bij oordegalas krijg je, als ze net best, dan wist hem sowieso net. Is het zo? Nou ja, dat is vaak wel zo, ja. Dus als er wel bij wie is, dan is het wel doen? Nou ja, dat hier dan heeft in ieder geval een grotere kans, ja. Echt weer? Ja. Maar die uitslag is het toch al vast? Oh, dat weet ik net. Dat denk dat er misschien wel sjoemel is? Oh, dat weet ik net. Daar ging ik in instantie net vanuit. Nee. Maar die weet het nooit. Wat denk je, Jellet? Dat is in elk geval heel moeilijk. Ja, ik doe absoluut net om jurysporten. Dus dat vind ik verschrikkelijk. Mensen zijn tot de 10 subjectief. Dus het besteedt net dat ze objectief zijn. Die vakjury ik net. Die heeft dan toevallig iets keersen. Weet je dan maar eens wezen kennen, zeg maar dat is er net. En tegelijk ben ik gek op feestjes. Dus, dat wist er wel. Maar er wordt in het filmpje het gaat over imago. Ja.
Hoort het dat die dwanden? Imago? Wat die imago is? Nou ja, voor mij is het allerbelangrijkste dat ik bij beter word. En wat imago, ja... Uiteindelijk imago stieren valt toch mijn prestaties. En natuurlijk, eromheen ik wel. Maar voor mij is nummer 1 prioriteit om beter te worden. En denk je dat het imago hier een rol spelen heeft? Nou ja, het zal er wellicht mij te meidje hebben. Maar het is natuurlijk, als het objectief naar de sportprestaties is, dan moet dat tellen bij een sportverkiezing. En dan moet het oren net tellen. Ja. Jelle, want imago van Hesto, je kent hem ook al voor langer, dat heb ik al zijn. Van Hesto Sven Verhoor in jongen? Qua karakter, qua... Nee, absoluut niet. Nee, in het tegendeel. Zeg maar, dat er verhoren is dan ieder en misschien harder worden, want er zijn heel veel meer mensen die wat van hem houden. Jawel, maar dat hoort toch. Zeg maar. Hè? Maar ik kan alleen nog uit mezelf praten. Van mezelf heb ik op een gegeven moment besluit om... Van, nou, ik ben rechter zee en wat mensen dat vinden, dan dat moet zij weten. Maar ik ga daar geen energie meer aan besteden van wat mensen van mij zeggen. Echt, ik blaas die niet, ik til ze net, dus in rechter zee. En ik kan eigenlijk altijd bij iedereen weer binnenkomen. En nou ja, wie goed doet, goed ontmoet, denk ik dan. En dat ze dan op een gegeven moment de pik op me in hebben, dan moet dat maar. Ja, ben je toch verhoren, Sven, eerst? Nou, nee, ik denk wel dat vooral de wereld om je heen verhoort. En ja, als ik gewoon objectief naar mezelf zorg in de spiegel, denk dat het nog steeds... Natuurlijk is het ouder en krijg je meer bagage, maar ik denk net dat ik naar de meesten om me heen dat ik verhoord ben. Nee, en nou, het was fit worden, tak op seizoen. Ja. Dan is het eerste weer, om het begin van het seizoen? Nou ja, dat is wel de bedoeling, ja. Ja, maar nog even een mooie beelden van een trainingskamp, ik weet net precies waar, maar dit die beelden misschien, jongens. En hier is wel zin in. Nou, net? Liever net, maar ja, je hebt er gewoon bij om goed te worden en dan goed te bloemen. En wat is die doel? Ik bedoel, alle records scherper stellen, Takamir? Of? Nou ja, Takamir nog net, mijn doel is Sochi. En daar moet alles verwieken? Ja. En dat is voor mij het allerbelangrijkste. En de rest is een middel om daar te komen. Ja, en Sochi, ik bedoel, daar zullen die jongens ook vlammen, hè? Dus het zal nog een dreigen toer worden. Wat hij nou zei eigenlijk van, ik laat ze volgend jaar nog een keer winnen, zeg maar. Hè? Nou, dat is net 4 jaar. dat zitten die eens in geen, dat kinderen die dus dat wij volgend jaar om drouw rieden, dan hebben we het woen. Oké, ik ben heel benieuwd hoe de Takamir is. Heren, tiegetank voor je komst naar de studio. Het voelt mooi, hè? 24 minuten. Ja. Heeft het volhouden. Meer sport, dat is Takamanje. Dan onder oren een reportage mooi, Liewe Westra. Waar weet ontan, hoe dan nog een hele gezellige jongen. Dag. Stop it.